Mahinder Jogi van de VHP, die heeft er grote vraagtekens geplaatst achter het rehabilitatieproject Uitkijkpolder door het ministerie van LVV in samenwerking met haar werkarm Seurswam. Minister Permanent Soudin, die is er vandaag op een persconferentie ingegaan op de beschuldigingen welke deels zijn gedaan door de parlementariër Jogi. Ook de burgermoeder van Saramaka, Bansi Durga, Sherin Bansi Durga, is ingegaan op een aantal zaken. We voeren nu naar dit verslag. Het ministerie heeft bepaalde verantwoordelijkheden qua taakstelling. En het heeft te maken met de ontwikkeling van de agrarische sector, waarbij de boeren een belangrijke rol spelen, maar waarbij de overheid ook een rol in te vervullen heeft. En zo is het dat in een 13, 14 jaar geleden het bedrijf Seurswam is opgericht. En als werkarm van het ministerie, omdat de bedoeling was dat vooral bij calamiteiten, dat we niet elke keer te gaan naar aannemers en procedures inzetten van inschrijving en dan een heel proces te doorlopen. Ondertussen is het misschien een hele calamiteit voorbij. Of als er ergens een gebied onder water ligt, dan is het te laat. Er zijn de schade al geleden. Zo hebben wij vorig jaar meteen na mij aantreden toen ik Nikeri aandeed. Het zijn er heel wat klachten daar gedeponeerd op het bord van de minister van LVV. En een van de zaken was dat geval van Wageningen. Wageningen, kapotte pompgemaal. En waar de totale infrastructuur niet onderhouden was, al jaren niet onderhouden was. De boeren, heel wat boeren hadden al zes seizoenen niet ingezaaid, terwijl ze lening hadden lopen bij de banken. Dus die klachten kreeg ik. Wat heb ik toen gedaan? En het was al oktober, droge tijd, geen water. De boeren moesten al starten met hun droge grondbewerking. Ik heb toen alle machines van Seurswam gedirigeerd richting Wageningen. Om dan toch nog al het mogelijke te doen om een inzaai te garanderen voor de boeren. De machines zijn geweest en dat heeft gemaakt dat de boeren daar op dit moment inzaaien. En als het goed gaat, als het goed afloopt, we zijn bezig elke dag te duimen, dan gaan we nu dit seizoen, alhoewel het een klein seizoen is, want inzaai van mei, juni is dan het groot seizoen. Maar we verwachten nu al dat wij een record zullen verbreken. Als je gaat vergelijken met inzaai arealen en percentages van de voorgaande seizoenen, 5-6 seizoenen, dat wij dan dit seizoen meer dan 30.000 hectare zullen hebben ingezaaid. De boeren zijn nog bezig, exacte cijfers moeten nog komen. Maar dankzij ons ingrepen bij de Wakai-pompen, bij de pompen van Wageningen, ophalen van loosleidingen, water toegankelijk maken of helemaal bereikbaar maken voor de boeren zelf. Nu komen we naar Saramaka en op Saramaka speelt ook iets soortgelijk geval. Vorig jaar ik ga me nu beperken tot het Uitkijkpolder. Vorig jaar in augustus is het DNA-lid van Saramaka, de heer Jogi, naar het Uitkijkgebied geweest waarbij hij de minister van OW had meegenomen. En terwijl hij misschien een van de eerste is die zou moeten weten dat het project onder LVV valt. Onderhoud van infrastructuur. En heeft daar en terecht heeft hij ook gewezen op een kapotte bruggen, kapotte wegen. En de minister van OW, volgens mij niet beter wetende, heeft toen een inschrijving gehouden om daar de bruggen te repareren, de wegen te repareren. En ik heb cijfermateriaal gehad van OW zelf, waarbij de inschrijvingen bij de 80 miljoen SRD beginnen en hoger oplopen tot zelfs 132 miljoen. Bedragen zijn hoog voor aanpak van infrastructuur en volgens mij wilde de minister van OW meteen een grondige beurt geven aan de totale polder. De totale polder behelst 1200 hectare en belangrijk productiegebied. Maar toen wij erachter kwamen dat de minister per begin december vorig jaar het project had aangehouden, stukken heb ik hier,
toen zijn wij, dan de DC van Saramaka en mijn ministerie, mijn staf, wij zijn toen aan tafel gekomen en toen nagegaan van luister, wat kunnen we dan in deze doen, want de boeren moeten geholpen worden. Ondertussen hadden we al een hele lijst van sluizen die op instorten stonden, kanalen die dicht waren begroeid. En samen hebben we toen besloten, en het is aangehouden omdat die middelen er niet beschikbaar waren bij OW. En de hele procedure van aanvraag en het was eind begrotingsjaar, je haalt het niet. Wij zijn toen binnenshuis gegaan van welke mogelijkheden hebben wij als instituten, als ministerie. En toen hebben wij besloten van luister, laten we kijken voor zover mogelijk binnenshuis met eigen mensen. Van hoe wij de boeren tegemoet konden treden. De DC heeft toen aangeboden haar personeel, welke ze daar in overschot heeft. Voor de verkiezingen waren er een stuk of 800 extra in dienst genomen. Dus zij heeft toen besloten om dan via haar afdeling de technische dienst in te komen. LVV, we hebben ook gekeken naar hier intern. Mijn technische dienst en de hele staf welke ermee te maken heeft, met de soortleider, van wat wij zouden kunnen betekenen. En we hebben toen een brug geslagen, alweer richting Surswam, van luister, bij de machinediensten, dan moeten jullie ons helpen, moeten jullie inkomen. En de meeste van de machines van Surswam zijn momenteel nog in Nikeri. U was op die dag op Uitkijkpolder, u heeft gezien dat er een blauwe machine daar was. Dat is de machine van LVV, welke we daar ter beschikking hebben gesteld. Maar Surswam beschikt over de operators, over een onderhoudsteam. Dus zij hebben ons toen daarbij geassisteerd. Vandaar dat het uiteindelijk een project is geworden waarbij een samenwerking is ontstaan tussen LVV, de DC en Surswam. Zo zijn zaken gegaan, maar ik heb gisteren beluisterd. Het DNA-lid Jogi bij het programma van TBN, waarbij men zelfs aan mijn integriteit is gekomen. En dat is de reden geweest dat ik vandaag hier u allen te woord wil staan. En via u medium en de gemeenschap een beetje wil voorlichten van hoe de zaken daar zijn toegegaan op Uitkijkpolder. En wat de bedoeling uiteindelijk is geweest. Ik word als een corrupteling uitgemaakt eigenlijk, maar ik heb net uitgelegd van hoe de zaken zijn gegaan. Maar voordat ik daartoe overging, heb ik een intern ook consult gepleegd. Ik heb mijn afdeling interne controle erbij gehaald. Wat is de regelgeving, hoe kunnen we het best opereren? En uiteindelijk zijn we tot dit model gekomen. We konden niet toestaan dat je praat hier over grotere doelen. Je praat over productieverhoging. Je praat over inkomens van boeren zelf. En dat konden wij niet zo blauw laten, dus vandaar dat wij moesten optreden. En ik zou de DC willen vragen om toch wel even een paar van de projecten te noemen, welke wij de afgelopen een paar maanden hebben kunnen aanpakken door deze samenwerking. Zoals de minister al heeft aangegeven, bestaat een goede samenwerking tussen het ministerie van LVV en het commissariaat Saramaka. Natuurlijk, vooral nu, met het aantreden van de regens, word ik dan bijna dagelijks geconfronteerd met probleemgevallen uit de agrarische gebieden. Zoals u weet, de jaarbegroting van het commissariaat bedraagt SRD 200.000, pakweg een $10.500. En daarmee moet dan alle achterstallige onderhoudwerkzaamheden worden opgepakt, welke bijna onmogelijk is. Dus de afgelopen periode heb ik dan samen met LVV dan in verschillende sessies gekeken hoe we de probleemgevallen binnen de agrarische gebieden kunnen oppakken. Net hoe de minister dat heeft aangegeven. Zo is dan opgepakt de lozingen ophalen van MAHO, waarbij er lozingen zijn opgehaald. Precies hetzelfde model hoe de minister dat aangeeft met door inschakeling van Surswam. Zo ook is de Bombi-sluis aangepakt. Daar waren de sluisdeuren helemaal kapot. Als we dat even hadden gelaten, was de hele sluis dan omgevallen. Alles was daar weggespoeld. Ook een heel belangrijk agrarisch gebied. Dus door middel van deze samenwerking vanuit het commissariaat, vanuit het minister.
ministerie hebben we dan verschillende probleemgevallen in het district aangepakt. En er zijn nog een aantal sluizen en lozingen op de planning die we precies op dit model zullen aanpakken. Het gaat er namelijk om, het land heeft geen geld, er is een geldgebrek, maar personeel die hebben wij. Dus vandaar ook zo'n mogelijke samenwerking waarbij het commissariaat inkomt met technisch mankracht. En vanuit LVV krijgen we dan via SURSWAM machines en soms ook een deel materiaal. Dus zo is de samenwerking en zo komen we de agrariërs, de boeren ook tegemoet. Refererend naar wat de heer Jogi zegt, wat hem stoort, want dat geeft hij aan in het interview, is dat bij de inschrijving van OW SURSWAM ook had meegedaan. En nu wordt SURSWAM aangehaald als werkarm van LVV, dus men omstelt volgens hem dan zo de inschrijving om dan het werk dan toch zo te krijgen. Uw reactie hierop? Kijk, inderdaad, SURSWAM heeft ingeschreven. Maar zo, SURSWAM zou, als dit zou doorgaan, sowieso niet in aanmerking komen. Ik bedoel, laat dat even vergeten. Dit werk, en hier is het verschil, dit werk is niet gegund aan SURSWAM. Dit werk voeren we uit gezamenlijk als DC en LVV. Waar nodig, halen wij SURSWAM erbij voor eventuele machinediensten. Meer niet. Dus, maar dat is het makkelijkste, is dicht bij huis. Is een eigen instituut welke we ter beschikking hebben. Daarvoor is hij ook opgericht een aantal jaren geleden. Dus waar nodig betrekken we hen erbij. Maar het werk wordt door ons gezamenlijk uitgevoerd en niet door SURSWAM. Wat we ook hebben opgemerkt, minister, en dit is ook gelijk bedoeld voor de DC en ook voor het parlementslid, de heer Debi. Wanneer we meneer Jogi zien, vaak in verschillende interviews of in het parlement, zien wij dat hij de regering toch met haar en huid steeds beschermt. Maar wanneer het aankomt op uw persoon, de DC en het parlementslid Debi, heeft hij heel veel kritiek op jullie. Zo en niet, want ik voorzie dat we steeds vaker dergelijke interviews gaan moeten doen. Ja? Zou er niet eens nu een oplossing moeten komen, al is het vanuit de partijleiding? Want zoals we het zeggen, het is één regering, hemzak, broekzak, toch? Anders gaan we vaker zo bij u moeten komen, of bij de DC of meneer Debi. Ja, dus ik verwacht dat inderdaad er spoedig wordt ingegrepen tijdens de partij zelf, de partijleiding. Maar inderdaad, voor ons is het ook heel erg vervelend om zo op te treden. Je bent bezig met bepaalde targets die je stelt, met de weinig beschikbare middelen, dat ook de nodige frustratie oplevert. En als dit nog erbij moet komen, dan is het helemaal erg frustrerend voor ons. En ik hoop dat nu met dit gebeuren, dat de partijleiding inderdaad ingrijpt. Ja. Maar u gaat verder, u laat zich dus niet uit het veld slaan. Ik bedoel, u hebt benadrukt, SURSWAM is uw werkarm. U zult projecten blijven uitvoeren met SURSWAM ten gunste van de boeren, de landbouwers. Ik laat u duidelijk zijn, SURSWAM mag ook deelnemen aan inschrijvingen, zoals dat hier ook gebeurd is. Maar waar nodig, waar wij zaken onder eigen beheer en voor een veel goedkopere prijs, laat dat duidelijk zijn, zelf kunnen uitvoeren. Waarom zou je dan de begroting van de staat daarvoor belasten? Dan zegt van SURSWAM, kom help me hier of help me daar, je hebt die machines. We kunnen bepaalde kosten kunnen helpen dekken. Brandstof, noem maar op, onderhoud, wat er ook speelt. Maar dan hoef je niet het volle gelag te betalen met middelen die we niet eens hebben. Dus wat dat betreft, het is en blijft een werkarm van LVV. En die gaan we zo inzetten. Kijk, grote werkzaamheden. We hebben vorige week hier gehad, inschrijving voor Arawara-sluis. Dat is voor aannemers. We hebben toen bekendgemaakt. SURSWAM mocht ook inschrijven, maar hebben ze niet gedaan. Het werk was weer te groot. Maar SURSWAM is meer bedoeld voor die urgente zaken die aangepakt moeten worden. En daarvoor gebruiken we SURSWAM. Het voorbeeld van Wageningen heb ik net ook aangehaald. Ja, om even te blijven bij het interview van de heer Jogi. Hij geeft aan dat hij voor zo'n belangrijk project, wat hij heeft aangekaart vanaf het begin, in feite niet uitgenodigd is geworden. Dat moet ik even nagaan. Want ik ben ook op uitnodiging daar geweest voor die handeling. Dan moet ik even nagaan van waar die fout is gemaakt. Maar
Ik was niet belast met de uitnodiging. We waren uitgenodigd vanuit het commissariaat DC. Zijn de uitnodigingen van daaruit gegaan? Nee, ik was ook gast. Dus ik denk dat we die vraag dan moeten stellen aan Sursom. Omdat de Sursom die was dan belast met de organisatie. Maar even terugkomend, anders blijven we zo. De minister, u zegt de partijleden gaat niet moeten ingrijpen. Dat is de verwachting van mijn kant uit. Wij blijven ons werk verder en rustig uitvoeren. Ik laat me inderdaad niet uit het veld slaan. Dit is mijn verantwoordelijkheid. Daarvoor ben ik hier op de stoel gezet. En we gaan door. We gaan door ten behoeve van de sector.